Naast mij Alex de Doblare, voorzitter van de jury, maar bovenal ook afstammeling van de beroemde Stallen de Doblare. Die tot in de jaren 60, denk ik, enorm furore maakte. Tot 1964. Tot 1964. Trekpaarden blijft toch een aandachtspunt, vandaar ook je rol in de jury. Alex, ik heb nooit goed gesnapt wat een jury precies doet. Waar letten jullie op? Een jury die let op het type, op de bouw en vooral op de beweging van een paard. En een merrie moet vrolijk zijn en een hengst moet vooral mannelijk zijn. En dan mag jij me eens vertellen wat nou zo typisch vrouwelijk aan een merrie is en zo typisch mannelijk aan een hengst als het gaat om bouw, beweging. Qua beweging, daar komen we op hetzelfde neer. Maar een hengst die heeft iets meer hals. En een merrie moet een iets langere hals hebben en een iets vrolijkere bouw. Wel eens, het is een typische jurysport. Is het te manipuleren? Of, Nee. Ja, hier in IJsselstein proberen de jury te selecteren die vooral niet politiek is. En ik hou niet van politiek. Nee. En dan maar gezegd, ja, kunnen we zien vanaf Friesland wat ik bedoel. En je bedoelt met niet politiek dat een IJsendijkse jury niet een IJsendijkse paardenhouwer voortrekt? Je keurt het paard en niet de persoon die erachter zit. Ik kan een ander beeld hebben bij een bouw dan jij bijvoorbeeld. Dat is mogelijk. Ja. Maar als jury zoek je naar het paard dat je zelf het liefst ziet. En wat een ander ervan vindt, ja, dan moet een ander jurylid paard. en Ander bedrijf politiek. En juist, en dan is de hoop dat de jury zo eenduidig mogelijk Ja, zo is het. een paard beoordeelt. Alex, bedankt voor deze korte, heldere uitleg. Graag gedaan. Ik sta hier naast Eva Rood. Eva, je bent een paardenliefhebber en je draagt een prachtige klederdracht. Ja. Dat is niet de klederdracht van Katzand. Nee, het is de klederdracht van Schouwen-Duiveland. En wat doet een Schouwen-Duivelandse hier in IJsendijken? Ik ben op en top Zeeuwse natuurlijk en af en toe ben ik eens verhuisd en ja, dat gebeurt. En je bent een paardenliefhebber, neem ik Ik aan. ben een paardenliefhebber, ja. Schouwen-Duiveland doet mij niet alleen aan een trekpaardenkeuring, maar ook aan de straat denken. Ja, aan de straat, tuurlijk, aan de straat. En heel vroeger, 1400, 1600, was er heel veel paardenmarkten in Zierikzee en op Brouwershaven. Dus dat was ook Schouwen-Duiveland, was in heel Zeeland. De eerste paardenmarkt was in Axel van 1299. 1299 in Axel, we zijn er nou een paar verder. Het is nu 2026 in IJsendijken. Maar nog steeds een prachtige paardenmarkt. Ja. Paardenkeuring, het is niet echt een markt meer. En als ik jou mag vragen, wat vind je nou zo mooi, zo bijzonder aan zo'n Zeeuwse knol? Dat is eigenlijk een hele rode draad in mijn leven. Want mijn bedovergrootvader kocht zijn trekpaarden in Zeeuws-Vlaanderen. Bedankt voor dit gesprekje. Dankjewel, hè. De man die het vandaag het drukste van allemaal heeft, is natuurlijk de voorzitter van de paardenkeuring, Mark van der Vijver. Mark, dit vergt heel veel, je bent nu al een hele dag aan het kletsen, maar dit vergt heel veel voorbereiding, denk ik. Wat moet er allemaal geregeld worden? Ja, we moeten alles regelen. Hè. We zijn eigenlijk 4 jaar bezig met de voorbereiding. Dus als de vorige keuring klaar was, 2022, dan gingen we evalueren. En langzamerhand gaan we dan voorbereiden voor deze keuring. Dus daar zijn we eigenlijk 4 jaar aan bezig. Ja, je moet eigenlijk alles regelen. Hè. En wat is alles?
Alles is vrijwilligers. We moeten de markt in orde hebben. We moeten zorgen dat de spullen er zijn, het zand er is. We moeten iedereen uitnodigen. We moeten de jury in orde hebben. We moeten de paardenhallers in orde hebben. We moeten de floor manager, Willy de Sein, die moeten we op tijd vragen of hij ook de mestbollen van de markt wil afhalen. Al dat. Ik hoor altijd over de Zeeuwse knol en het Belgische trekpaard. Die zijn hier denk ik allebei aanwezig. Wat is het verschil eigenlijk? Ja, je mag eigenlijk knol mag je niet echt zeggen. Hè. We moeten nu ook gewoon zeggen trekpaard. Ja, Nederlands trekpaard, Zeeuws trekpaard, Belgisch trekpaard, het trekpaard, ons trekpaard, het trekpaardenras. Dat staat hier op de markt. Dat is één ras. Dat is één ras, maar ik ken nog meer rassen. De Percheron bijvoorbeeld, de Clydesdale als ik het goed heb. Ja, je hebt dus ook buitenlandse trekpaardenrassen uit Engeland, uit Duitsland, uit Frankrijk. Maar hier is het echt ons trekpaard. Dus dat is in Nederland en Vlaanderen. Hans, jij bent verantwoordelijk voor de opbouw van de markt. Klopt. En voor de inzet van de vrijwilligers. Hoeveel vrijwilligers zijn er, Hans? Nou ja, ik denk dat wij, zoals je zelf ook, met 20 mensen vandaag paraat staan. Zo'n 20 vrijwilligers. Gisteren zijn de vrijwilligers al begonnen met zand strooien, zou ik bijna zeggen. Ja, het uitrijden van het zand. Het uitrijden van het zand. Uitrijden van het zand. Hoeveel zand ligt er op de markt? 21 kuub. Ja, je bent er als eerste en ja, de eerste paarden die komen eigenlijk al voordat de vrijwilligers ingezet zijn. Maar wat doen die vrijwilligers allemaal zo op die dag? Die halen de paarden op. 's morgens zetten ze de paarden neer en geven alles door aan het secretariaat. Zodat wij weten welke paarden waar staan. Welke paarden waar staan en wanneer ze een centje moeten krijgen om naar de markt te komen voor de keuring. Ja, klopt, inderdaad. Ja. Ik sta hier naast Sarah van het Laurijnhof. Sarah, ik zie dat je een prachtige rozet op hebt. Geen rozet, ik zie wel een rozet, Sarah. Sarah is niet zo heel spraakzaam, maar Omer van Halst wel. Omer, Sarah is kampioen geworden. Sarah heeft de eerste plek gehad bij de Merries van 2018. Ja. En moet ze straks nog even opdraven? Ja, ze gaat straks nog naar het kampioenschap meedoen. Aan het kampioenschap van de kampioenen eigenlijk. Ja. En dan is opdraven in dit geval letterlijk bedoeld. Ja, klopt. Ja. Allemaal ons best doen voor het mooiste moment van de dag. Hè. Met hoeveel paarden ben je hier? Met 7 in totaal. 7 paarden. En Sarah is kampioen geworden, dus dat wordt een feestje vanavond. Ja hoor. Een zak wortels. Ja, die krijgt ze wel. En Omer zelf drinkt er een pulsje op, denk ik. Ja hoor. Omer, Daar gaan we niet overslaan. Omer, bedankt.